Als ik denk aan jouw naam, dan denk ik eigenlijk meteen aan mijn ex, man. Oh, that's crazy, bro. Weet het? Zij was altijd lijp ver van je pokoes. Oh, dat is sick. Wie is je ex? Ik ga geen namen noemen. Oké. Maar in ieder geval. Okay. Weet het? Dat wil ik ook vragen. Ja, heb je veel de meeste chicks die naar je luisteren of? Nee, man. Dat had ik wel verwacht. Oké. Okay. Nee, maar dat vroeg me af, omdat ik zag op je Instagram ook. Bijvoorbeeld een chick die een tattoo had gezet. Ja, man. Wat had ze precies gezet? Ik heb een pokoe gemaakt, Shadowman. Okay. En die gaat eigenlijk over depressie en hoe ik daarmee omga. Mm-hmm. Dat heeft haar zo geraakt dat zij een tattoo van een soort van alternatieve cover art heeft zij getatoeëerd op haar arm. Ja. Zij is sowieso al gekke supporter, shout naar haar. Dat is wel heel lijp. Ja. Maar die pokoe Shadowman was gedeelte van een je laatste project, Mensenkind. Ja. Ja, het is een thematische EP ook met qua stijl. Ik vroeg me gewoon af, hoe ben je daarop gekomen? Het klinkt misschien gek, maar ik hou erg van popmuziek. Ik hou erg van Nederlandstalige Lisbeth List, Ramse Shaffi en Akla de Munnik, een goed geschreven Nederlandse pokoe. Ja. En ik wilde eigenlijk soort van de brug leggen van oké, ik hou ook heel erg van hiphop en ik hou van dat, hoe gooi ik dat samen? Ja. En daarom klinkt het zoals het klinkt, zeg maar. Ik spit op veel pokoes gewoon. Die combinatie vond ik heel vet en daar wilde ik mee spelen, man. Want het was best een beladen tape. Nee, je kwam best emotioneel naar voren toen vertelde dat je die shit ging droppen. Ja. Hoe heb je het hele proces ervaren? Ik moest eigenlijk mezelf weer een soort van mens maken. Daarmee het Mensenkind. Ja. Covid kwam, best wel Mattie pleegde zelfmoord, ging er heel slecht mee om. En eigenlijk was ik wel in de boot, maar ik was gewoon, ik zat daar, weet je toch, ik was er niet. En toen dacht ik, oké, ik moet mezelf weer mens maken. Hoe doe ik dat? Alles is best wel heel erg uit mezelf gekomen, dus ik dacht van oké, dan wil ik het ook zo naar voren brengen. Ja. Ja, op die manier eigenlijk. Gewoon ook nadenken van oké, waar ben ik goed in? Wat vind ik leuk om te doen? Waar ben ik nog niet goed in? Oké. En dat heeft allemaal wel gewoon weer tijd gekost, omdat ik vanaf nul moest beginnen. Vind je dat niet soms moeilijk? Want sommige mensen die droppen een EP binnen een paar maanden. Ja, maar dan heb je ook het idee dat je na die paar maanden, ben je er ook weer klaar mee. Ik wil echt muziek maken waarvan je denkt, oké, over 10 jaar kan ik deze pokken opzetten en dan luister ik het nog steeds. Ja. En dan geniet ik er nog steeds even erg van. Dat merkte ik ook heel erg in de pokkoes van de EP, hoe die gaan. Zo van, Shadowman gaat nu wat minder omdat de winter afgelopen is. Okay. Met wolken bijvoorbeeld. Het was net lente of het is nu een beetje lente. Ja. Ik merk dat die nu weer het lekkerste gaat. Oh, ja, dus dat is een beetje het mooie daarvan. Maar ja, met Black Asset willen we sowieso altijd gewoon kankersikke creatieve dingen doen. Want het is nu een beetje stil. Ja. Ik denk dat wel veel mensen denken van, hey joh, vakka. Ja, man. Wat wil je tegen die mensen zeggen? Ja, man. Wacht nog maar. Oké. Met sounds die we al kennen of... Ja, wel. Ja, tuurlijk wel. Het laatste wat mensen hoorden van Black Asset is van 4 jaar geleden nu. Dat is één single geweest en daarvoor de laatste EP was in 2018. Ja. Hadden jullie echt verwacht dat het zo'n succes zou zijn? Want jullie hebben festivals plat gespeeld. Ja, man. Wat hebben we niet gedaan? Nee, maar het eerste wat wij gedropt hebben ging gelijk. Oké. Dus de eerste single die wij gedropt hebben met was dat? Eigen Schuld was eigen dat. Eigen Schuld, oké. Okay, ja. Dat is letterlijk het allereerste wat wij hebben uitgebracht ooit. En dan loop je eigenlijk in het begin een beetje achter de feiten aan, omdat je niet hebt kunnen aanpassen op oké, ik moet nu een show gaan doen, hoe werkt dat? Ja. Ik moet nu dit gaan doen, hoe werkt dat? Ja. Maar daarin zijn we koppig en hebben we het allemaal wel laten lukken ofzo, man. Ja, man, sowieso. Is Soar daarin ook een soort voorbeeld dat je dacht van, hé, misschien kan ik het solo ook gewoon laten lukken? Soar ging solo. Ja. Of nou ja, die had een contact aangeboden gekregen. Die lag er al. Hij zei van, oké, ik teken hem alleen als we een plan maken en jullie met me zijn. Dus niet dat ik nu solo ga en dit is het. Nee. Ik doe het alleen als dit part is of het grote plaatje, zeg maar. Ja. En als je zo lang dan niks erop, ben je dan niet zo bang dat je dat soort van het plan niet gaat lopen? Ja, tuurlijk. Maar ik denk dat die angst iedereen wel eens heeft. Oké, dit heb je dan misschien voor een week. Ja. En dan na een week dan maak je weer de hardste pokken ooit. En dan ga je zo, oké, cool. Don't worry, zeg maar. Ja, het plan werkt alleen als iedereen zijn aandeel brengt. Dus. Ja, helemaal gelijk. Ik denk dat het wel goed komt. Ik denk dat we reden zijn voor die sessie, man. Ja, toch? Ja, denk het wel.